Na 4 nieuwe afleveringen van Maurice De Wilde in de reeks Politieke Collaboratie hebt u weer recht op een daarbij aansluitend debat. Ik wil nog snel even het geheugen opfrissen. 4 weken geleden zag u de mannen van het eerste uur, waarin de organisaties defileerden die tot collaboreren bereid waren. Het VNV, het Ferdinazo en Rex natuurlijk. En om het geheugen helemaal op te frissen, dat was een aflevering met op het einde een show van Léon Degrelle, net zoals in de aflevering die we daarnet hebben gezien. Dan was er een kaper op de kust, het verschijnen van de algemene SS Vlaanderen als concurrent van het VNV. Verleden week kon u de MO zien, de militaire organisatie, waarmee Staf de Klerk breed uitpakte in november 1940. Meteen een ommezwaai inluidde van het VNV door dus eigenlijk een nieuwe stap te zetten in het opbod, gedreven als het VNV was door de concurrentie van de algemene SS. Het vervolg hebben we vanavond gezien. En deze 4 uitzendingen zijn dus gesprekstof voor dit debat, waarin we zoveel mogelijk bijkomende informatie zullen proberen te geven, nog onder meer parallellen en verschillen aansnijden met collaboratie in andere West-Europese landen, in zonderheid in Nederland. We zullen waarschijnlijk ook de houding van het militair bestuur tegenover de collaboratie en tegenover de infiltratie van de SS bekijken. En dat doen we dan vanavond uiteraard met Maurice De Wilde en Etienne Verhooyen. En onze gasten zijn dan dokter Albert De Jonge, auteur van Hitler en het politieke lot van België, waarvan het tweede deel binnenkort kan verwacht worden. Maar hier vooral bij ons vanavond omwille van zijn indringende bijdragereeks over de strijd Reder Himmler in bijdragen tot de geschiedenis van de Tweede Wereldoorlog. Teksten waaruit men soms wel een fragment kan horen in de uitzendingen, in de binteksten van de uitzending. Deze bijdrage tot de geschiedenis van de Tweede Wereldoorlog wordt uitgegeven door het Studie- en Navorsingscentrum voor de Tweede Wereldoorlog. En van dit centrum is hier ook nog aanwezig Wim Meijers. Van het Rijksinstituut voor Oorlogsdocumentatie in Amsterdam hebben we in ons midden dokter Intveld, die een uitgebreide en omvangrijke bronnenstudie bezorgde de SS en Nederland. Bij ons ook professor Francis Ballas en verder professor Jan Verbruggen en dokter Luc Schepes, die onlangs een studie publiceerde waarin een vergelijking gemaakt wordt tussen het bezette Brugge in de Eerste en in de Tweede Wereldoorlog. En we zouden misschien kunnen beginnen, mijn heren, met een andere vergelijking. Nederland-België in de beginnen van de oorlog. Het was zo dat, geleerd door de ervaringen in Polen, het Duitse militaire oproepbevel verkregen had dat in de westelijke bezette gebieden er een pure, een loutere militair verwaltung zou zijn, een militair bestuur. Van Valkenhuizen heeft nauwelijks de tijd om zich te installeren in Nederland, of daar komt al een civiel verwaltung. Mijn vraag zou zijn, heeft dat eigenlijk het onderscheid, of blijft dus een militair bestuur in België, heeft dit onderscheid, civiel verwaltung, militair verwaltung, ook enige invloed op de collaboratie? Ik dacht dat Mussert erg teleurgesteld was en dit als een klap beschouwde, de komst van Seyss Inquart naar Den Haag. Eensveld. Ja, dat geloof ik niet dat je dat zo moet stellen. Mussert heeft een klap gekregen. Hij heeft in de zomer van 1940 eigenlijk 2 klappen gekregen. Maar die klappen waren niet zozeer het optreden van een civiel verwaltung, maar veel eer het feit dat die verwaltung, of die nu militair of civiel was, helemaal geen contact met hem opnam. Dat is pas 5 juni voor het eerst gebeurd. En de tweede klap, en dat is natuurlijk ook een politiek punt in de collaboratie zelf, is het oprichten van de Standaard Westland, waar de chef van het SS-hauptambt, Gottlob Berger, hem op 9 juni over informeert. Dat zijn de 2 grote klappen die Mussert te verwerken krijgt. Gottlob Berger, die komen we ook voortdurend in de uitzendingen tegen waar het over België gaat, waar het over Vlaanderen gaat. Dokter De Jonge, was er dus eigenlijk voor de collaborateurs een onderscheid wanneer het een militair verwaltung of een civiele verwaltung was? Voor de collaborateurs zelf, ik geloof niet dat dat ooit een
een criterium geweest is mee te werken met een civiel verwelting of mee te werken met een militair verwelting, dat was tenslotte collaboratie. Dat speelde volgens mij geen rol. Wel is het beleid op sommige punten anders. Het grote verschil tussen een militair verwelting en een civiel verwelting, als u toelaat, ik hoop dat we daar even op ingaan. Een militair verwelting is essentieel apolitiek, men zou zeggen politiek neutraal, ofschoon ze in België dat niet geweest is om de reden. Terwijl een civiel verwelting, wat daar finaliteit betreft, de aanhechting of toch het nauwere verband moet voorbereiden tussen het bezette land en Duitsland. Maar voor de collaborateur zelf heeft dat volgens mij niet de minste rol gespeeld. Een andere vraag die men kan stellen, meneer Van Opbroecke, als u toelaat, vermits u toch dat onderwerp aangesneden hebt. Waarom komt er een civiel verwelting in Nederland en waarom in komt er geen in België? Wel, dan moet men rekening houden met de data. En ook met bepaalde feiten op die data. De 25e mei, dus 3 dagen voor de Belgische capitulatie, heeft Himmler bij Hitler al 2 maal geprobeerd het Belgische vraagstuk in zijn geheel te doen oplossen. Bij de kwestie van Uipen-Malmedy, en daar slaagt hij niet in. De 25e komt hij daar opnieuw. En Hitler verklaart zich met een civiel verwelting zeer einverstanden. Akkoord, zegt hij. Dan enkele dagen later komt hij voor de derde maal. En nu is hij zeker principieel van dit civiel verwelting. En hij komt voor de dag met een kandidatenlijst. En Hitler zegt, Kaufmann, de gauwleider van Hamburg, is de aangewezen kandidaat. En toch wordt hij niet benoemd, want wat is er gebeurd? De 31ste mei ontvangt de koning te Laken 2 missi dominici, zou ik zeggen, 2 zendelingen, zendboden van Hitler. Dr. Gebhard, de bekende osteoloog, vriend en verzorger van de koninklijke familie, en de chef van de presidiaalkanselij, meester. En die komen hem namens Hitler het voorstel doen tot een onderhoud. Ik weet wel, in de Leopoldische versie zegt men dat de koning beslist heeft afgewezen. Dat is niet waar. De koning heeft in beginsel aanvaard, maar het incognito gevraagd. Goed, dat bericht komt bij Hitler. De 4e juni, let goed op die datum, de 4e juni antwoordt hij aan Laken, dus aan de koning, dat hij zich verheugt om dat principiële ja, het incognito niet aanvaardbaar acht. Maar wat gebeurt er nu? Diezelfde datum, de 4e juni, gaat de eerste instructie van het Oberkommando der Weermacht aan het militair bestuur te Brussel. En daar staat in, voorlopig komt er geen civiel verwelting in Vlaanderen. En waarom niet? Omdat de koning op 31 mei aanvaard heeft Hitler te ontmoeten. Het was toch ondenkbaar dat Hitler een civiel verwelting in Vlaanderen zou vestigen met het vooruitzicht van een onderhoud met de koning en tevens het vooruitzicht van de splitsing van België in 2 delen. Dus men komt hiertoe aan het begin van de niet-civiel verwelting, zou ik zeggen. Van het feit dat er geen civiel verwelting komt in België, staat de koning. En aan het feit dat er wel één komt, 4 jaar later, staat weer de koning. Want enkele dagen na het wegvoeren van de koning, de 7e juni, 18e juli namelijk, komt het civiel verwelting. Dus telkens moet men het feit van het civiele verwelting of de militaire verwelting in nauw verband zien met de aanwezigheid van de koning. Dat is zeker een objectief element dat men moet in rekening houden wanneer men zich afvraagt waarom een civiele verwelting in Nederland en waarom een civiele verwelting, een militaire verwelting in België. In Nederland was er een vacuüm ontstaan door het verdwijnen van de koningin. In België was dat vacuüm niet. En in tegendeel had de koning zich bereid verklaard tot een onderhoud met de koning. Dat een ander ook met dit. Mag ik daar even iets aan toevoegen? Even algemeen, ik zal het zo kort mogelijk doen. Dat is, je kan dit zeggen, een civiel verwelting treedt daarop, en ik ben het helemaal meneer de Jonge eens, waar een vacuüm is. Dat is in Noorwegen voor het eerst gebeurd. Polen is geen goed voorbeeld. Noorwegen is dat gebeurd. In België is er nog een koning. Dat maakt die civiel verwelting eigenlijk onmogelijk. Dat blijkt al uit wat er 4 jaar later gebeurt. En in Frankrijk is zelfs een hele legale staat. Daar is een civiel verwelting eigenlijk zelfs helemaal ondenkbaar. Kort even dus veralgemenen. Het is dus wel zo dat in Nederland Mussert lang moet wachten
En eigenlijk, het VNV biedt zich veel vroeger aan bij de militair vervalting hier dan Mussert opgevrijd wordt in Nederland. Het is wel eigenaardig dat Reder dan in die zomer 1940 eigenlijk het VNV, wanneer het VNV aan een volksbeweging werkt, dat Reder, de militair vervaltingschef, het VNV eigenlijk een beetje in de kou laat staan. Dat er een windstilte komt rond het VNV. Dat hij nadien verplicht is om het VNV terug eigenlijk, als het ware, op te rapen wanneer de algemene SS verschijnt. Het was duidelijk dat de militair vervalting niet opgetogen was met het verschijnen van de SS. Ik wou eerst eens terugkomen op het eerste punt dat u aanraakt. Dus het VNV dat een rol zou kunnen spelen. Het ligt voor de hand dat het VNV eigenlijk niet kon erkend worden als de geldige politieke beweging, als de enige geldende politieke beweging, vermits men niet goed wist wat met België aan te vangen. Dus men kon het VNV geen volledige macht gaan geven. Wat het VNV dus eigenlijk graag gedaan had in Vlaanderen, want daar moeten we ook altijd de klemtoon op leggen. De VNV-politiek is essentieel een Vlaams nationale politiek. Dus de wording van een Vlaamse natie, op om te even welke manier, maar in dit geval dus door samen te werken met de bezetter. En die gecompliceerde situatie, omdat men niet weet wat er met België moet aangevangen worden, zit men ook te wachten op alle mogelijke pogingen die er ontstaan. Gaat er een regering komen met de koning? Gaat er een soort directorium komen? Dat zijn allemaal zaken die warboel in die eerste zomer kenmerken. En die maken dat het VNV, om zich te affirmeren, sommige dingen doet die zij liever misschien niet zou gedaan hebben. Trouwens, dat was, laten we zeggen, in de aanvang van de bezetting was er Ferdinazo ook, hè? Ferdinazo en VNV. Het was een totaal andere situatie dan bijvoorbeeld in Wallonië. In Wallonië was het zeer duidelijk, nietwaar, dat er altijd maar eigenlijk één kracht is geweest, terwijl de andere van veel minder betekenis zijn geweest. Het is totaal verschillend van Vlaanderen, waar we verscheidene krachten steeds naast elkaar hebben gehad. Hè. Dus het feit van de aanwezigheid van het Ferdinazo, die een tijd lang in die zomer gedacht heeft, dat dankzij de militie, de Dinazo militante orde, die een goed gedisciplineerde troep was, dat die de voorrang zou krijgen. Wel, beiden hebben gedacht, VNV en Ferdinazo hebben gedacht dat ze aan bod zouden komen. Dat was een belemmering, zou ik zeggen, om direct iemand te gaan aanduiden vanwege de militair vervalting. Men wilde ze ook uit hun schelp zien komen. Maar er is ook het Belgisch feit, hè. Ik heb de indruk dat men dat een stukje uit het oog verliest. Het Belgisch feit is er ook. En onder bestaan Belgische structuren die voort blijven werken zolang er geen beslissing genomen wordt over de omvorming van die staat, want dan komen een paar, laten we zeggen, traditionele eisen van de Vlaamse beweging aan bod. En dan krijgen we dus die actie van Grammes, de taalwetgeving toepassen. Al die zaken, vertegenwoordiging bij de hogere ambtenaren, Leemans die bij de secretaris-generaal komt, de nieuwe organisaties die opgericht worden. Wel, dat zijn zaken die het VNV in een Belgische zin werpen. Met of tegen haar wil, maar als zij wil participeren aan de macht in de Belgische ruimte, moet zij ook dat spelletje meespelen. Wat maakt dat zij haar handen niet volledig vrij heeft om een totaal Vlaamse collaboratie te gaan voeren. Ze zit eigenlijk op een permanente tweesprong. Daar zijn bewijzen van, wanneer de gevestigde krachten in ons land eraan denken om aan bod te komen, dat ze precies denken aan bijvoorbeeld aan het VNV of de leiding van het VNV, om die erbij te betrekken bij die besprekingen. Het VNV is het meest stabiele element dat beschikbaar is in de gegeven contexten. Blijkbaar bekijkt het militair bestuur Rex niet als een stabiel element. Ja. Ik kan zeggen dat het VNV, het Ferdinazo, de algemene SS Vlaanderen, waren meisjes die met een Duitse minnaar liefde maakten. En Degrelle was een prostituut die voor zijn klant wachtte. Het is het groot verschil. Ik ben met meneer De Wilde d'accord. Op het einde van juli, 40,
wat belangrijk was voor de militair bestuur, voor militair vervalting, was vrede en werkzaamheid in het hele land. Niet nu in Vlaanderen te hebben. En het Verdinazo met afdelingen in beide zijden belangrijk was. U zegt daar, ik wou er even op inpikken, u zegt daar, ja, de Grel was een soort prostituee die op klanten wachtte. Dat is ook in een van de uitzendingen tot uiting gekomen, dat iemand zei, bij Rex waren er veel profiteurs en zo. En een vraag is, waarom spreken de meeste Vlaamse gewezen collaborateurs tamelijk ongedwongen voor een camera, terwijl men dus bij oud-rexisten dit fenomeen heeft dat men met de rug naar de camera spreekt of... Ja. Het gezicht erin, heeft dat daar ook niks mee te maken dat de, ik bedoel, de naoorlog, dat de houding van de anderen dwalen tegenover rexisten uitgesproken vijandiger was dat dan tegen in Vlaanderen, omdat de meeste rexisten profiteurs waren. Ja, ik denk dat men dat aan twee zaken moet toeschrijven. Ten eerste dacht ik dat de collaboratie in Wallonië een andere geaardheid heeft dan in Vlaanderen. Dat om te beginnen. Niemand kan loochenen dat in Vlaanderen een aantal mensen in de collaboratie zijn gegaan met Vlaams-nationale overwegingen. Dit wil zeggen, denkende aan de plaats van Vlaanderen, de verhouding tot de Belgische staat, het ongenoegen over de behandeling in een Belgische staat. Nou, de Walen, dacht ik, die hadden zich hoegenaamd niet te beklagen over hun plaats in de... In België, ik zou zeggen, wel in tegendeel. En het tweede aspect is dat we moeten rekening houden om te verklaren waarom in Wallonië het veel moeilijker is om ze voor de camera te brengen op een normale wijze. Dat is dat er bij mijn weten nog altijd op dit ogenblik een groot mentaliteitsverschil bestaat. Nu na die 40 jaar is er in Vlaanderen een, ik zal niet zeggen een goedkeuring voor de collaboratie, maar een zeker begrip voor de collaboratie. Ten eerste dacht ik, het katholiek element speelt daarbij een rol. Men weet dat een aantal mensen het uit katholieke overweging, bestrijding van het communisme, van het bolsjevisme. Ten tweede, men heeft de sterke indruk dat in Vlaanderen een aantal mensen, ik zeg niet dat we dat kunnen goedkeuren, denk maar eens aan Maurits Koppieters, die toch zonder twijfel een vooraanstaande Vlaamse nationalist, maar die de collaboratie niet kan goedkeuren, uit Vlaams-nationale overwegingen trouwens. Wel nu, die mentaliteit heeft het te maken met het feit dat in Vlaanderen het katholiek element nog altijd bij mijn weten sterk is, terwijl dat in Wallonië heel wat minder sterk is. Ik voel dat, ik zou bijna zeggen, aan de lijve aan bij de mensen uit de collaboratie in Vlaanderen, dat ze daar veel... Ik zeg niet dat het gemakkelijk is, het is nooit gemakkelijk, ook in Vlaanderen niet. Maar het is gevoellijk minder moeilijk, zou ik zeggen, dan in Wallonië, waar men werkelijk die angst voelt om op dit ogenblik, na die 40 jaar, nog bekend te geraken als een gewezen collaboratiemens. Ik denk aan bepaalde reacties, nietwaar? Dat ik zeg, maar als ik mijn verwondering uit, ik zeg maar, we zijn nu 40 jaar later, meneer, kom nou, zeg, hè, de jonge mensen hebben dat hoegenaamd niet meegemaakt. En dan vallen ze bijna achterover om te zeggen, maar gij ziet dat gevaar niet, gij voelt dat niet aan, maar ik woon daar in een dorp, nietwaar, met zoveel honderden. Als ik op het scherm verschijn, ja, mijn aangezicht, wat gaan ze mij dan aan? Tijdens de oorlog de bevolking duidelijk de indruk had in Wallonië, dit is een ander soort collaboratie. Nee, maar er is ook nog een ander element dat speelt, wat waar is, wat Maurice de Wilde komt te zeggen voor de Tweede Wereldoorlog, dat is ook waar voor de Eerste Wereldoorlog. Dus de collaboratie, de zeer geringe collaboratie die bestaan heeft in Wallonië tijdens de Eerste Wereldoorlog, dat waren profiteurs. Terwijl in Vlaanderen, het was geen collaboratie, het woord bestond nog niet, het was het activisme, daar was in een zekere mate een ideologische inhoud in. Dus ik denk dat het, ik zou bijna zeggen, een instinctieve reflex is. Dus voor degenen die in de collaboratie gestaan hebben, dat was al sinds jaren, dat was al sinds de Eerste Wereldoorlog, dat men op die manier reageerde. Men was uitgestoten, uitgespuwd in Wallonië, terwijl aan Vlaamse kant er enig begrip bestond voor wat er gebeurd was. Ja, ik zou het zo kort willen resumeren eigenlijk.
een oordeel achteraf is dat de Vlaamse collaborateurs Vlaanderen niet verraden hebben. Maar de Waalse collaborateurs hebben België verraden. En dat is, schijnt mij, het belangrijkste te zijn in het gegeven. Je hebt het idee bij de Vlamingen ook, als zij gecollaboreerd hebben, dat er redenen genoeg waren in functie van Vlaanderen om het te gaan verklaren. Terwijl redenen voor een Waalse collaboratie bestonden er niet. En een Belgische collaboratie, vanuit Rex en aanverwanten, maar heeft geen rendement gehad. En men is helemaal in een isolement terechtgekomen. Ik denk dat dat ik zeer belangrijk is. Hetgeen Wim daar zegt, kan ik voor een goed deel inkomen, omdat ik bij de Vlaamse collaborateurs zeer dikwijls vaststel, want dat is overweldigend, hè? Dat is die haat die men 40 jaar geleden had, die ze trouwens nog hebben, maar die hevige haat tegen België. Ja? En dat is zeer, zeer duidelijk, dat merk. Maar die haat vind je niet bijvoorbeeld bij de Waalse collaborateurs. Ze konden moeilijk België haten, hè, 40 jaar geleden, want die Belgische staat was in veel eer goedgunstig geweest, hè, in tegenstelling tot de Vlamingen. Even ook zoiets in verband met wat meneer De Wilde gezegd heeft, hij heeft nogal het accent gedrukt op het katholicisme. Het katholieke accent, dat dus de collaboratie zou begrijpelijk maken, zonder daarom goed te keuren, maar begrijpelijk te maken. Ik heb hier toevallig bij het voorbereiden van het debat van vanavond, heb ik wat literatuur op nageslaan en ik heb een prachtige tekst gevonden van professor Wils. In zijn brochure, lezenswaardige brochure, de Vlaamse beweging in het kader van de nationale bewegingen. En zie hier wat hij zegt, als u me toelaat dat ik dat voorlees. Zo werd in de jaren 1930 het Vlaams nationalisme, dat zijn voortzetting vindt in de collaboratie, doordrongen van de trets, anti-Belgicisme, pro-Duitse gezindheid en fascistische sympathieën. En nu, de Duitse Vlamenpolitiek, die op korte termijn mislukt was in de Eerste Wereldoorlog, deed een groot deel van de Vlaamse beweging, en luister nu naar die term, als een rijpe vrucht in de Duitse schoot vallen in 1940. Dus ik zou zeggen, de collaboratie is niet alleen te zien in het kader van het katholieke element. Het is, neem mij de uitdrukking niet kwalijk, het is de voortzetting van het Vlaams nationalisme in oorlogstijd. Ik zeg wel, van het Vlaams nationalisme, niet noodzakelijk van de Vlaamse gezindheid. Want het Vlaams nationalisme was essentieel anti-Belgisch. Het wordt oorlog. Hoe gaat het in de politiek en in een crisis? De vijand van mijn vijand is voorlopig mijn bondgenoot. Ja, en over dat katholicisme nog één zaak. Dus de meest extreme vleugel, de algemene SS-richting. Daar zitten zeer weinig mensen in van katholieke obedientie. Ja, maar Wim, sorry hoor. Maar als je de algemene SS aanhaalt, die vergelijking gaat volgens mij niet op, omdat het aantal mensen in de algemene SS maar dan beduidend veel geringer was dan de aanhang bij het VNV. Vergeet, ja, maar niet, zij gaan dan ook veel verder. Vergeet niet dat bij het VNV op de toppen 100.000 mensen waren aangesloten. Terwijl bij de algemene SS kunnen we enkel spreken van een paar duizenden. Hè? Dat verschil is toch oneindig groot. Hè? Trouwens, ja, maar mag ik toch nog laten opmerken dat de overgrote meerderheid van de mensen van het VNV katholieken waren. Je kunt mij moeilijk doen begrijpen dat de overgrote meerderheid van het VNV vrijzinnigen zouden geweest zijn. Hè? Nee, dat is totaal onmogelijk. De sociologische constructie van Vlaanderen is zo. Dat ze in de collaboratie gehad zijn. Voor hen heeft het element anti-Belgisch. Geen motief over het katholicisme heen. Ook over wat men wist over bepaalde zaken in Duitsland. Want er is hier in diezelfde brochure van professor Wils. Ja, maar wat doet je dan met de bestrijding van het goddeloos communisme? Ja, dat is toch een sterke propaganda-element. In de politiek worden veel woorden gebruikt waaraan men niet gelooft. Wat heeft Degrelle daar pas gezegd? Le politicien, c'est le grand séducteur. En het is toch niet van vandaag dat we weten dat de politicus niet altijd zijn kaarten op tafel legt en dat we niet gedwongen zijn zijn woorden te geloven. Nee, maar dat zijn niet de enige bronnen, hè, dokter De Jonge. Kom nou, als je de brieven leest van de Oostfronters die ze toen geschreven hebben, niet daarna, maar die ze toen lezen, die moet je eens lezen. Wel, dat loont de moeite, dat komt het zo uit. Ja? Ze hebben dat gedaan ook voor hun geloof, de verdediging van hun geloof. Men mag dat van zich niet afsmijten, nietwaar? Dat waren overtuigde katholieken, nietwaar? Die geloofden dat ze het goddeloos communisme moeten Dat is een feit, maar men kan dus ook niet
Degene die dat schreven waren katholieken. Ja, ja, maar dat zijn er niet veel. De anderen schreven dat niet, hè. Dat zijn er veel, hoor. Maar dat is ook een later stadium, hè. Dat is na 22 juni 41. Ja. Hè? Mm-hmm. Maar goed, de vier uitzendingen waarover het gaat, die dateren van voor 22 juni 41. Dus daar speelt dat element nog niet onmiddellijk. Nee, dat was trouwens duidelijk te zien wanneer bij Degrelle, die probeert militair in dienst te gaan voor de inval in Rusland. Trouwens, ook het VNV werft voor de inval in Rusland. Die aankomst van de algemene SS, en ik zou het willen terugkeren op de houding van Reder, die dan toch het VNV als het ware omturnt. En dat brengt ons tot de redevoering van de klerk van 10 november 1940, waar hij breed uitpakt met de militaire organisatie onder meer. Wat kan Reder daarbij drijven, dokter de Jonge? Eerst laat hij het VNV als het ware vallen en dan... Wel, er is dus in de geschiedenis van het VNV in het jaar 40. Ik zeg wel in het jaar 40, dus vanaf het begin van de bezetting tot aan de ommekeer, wat u daar noemt, de redenvoering van de 10e november, er is er nog veel onbekend. Er is weinig documentatie achtergebleven. Het enige wat we weten, de klerk presenteert zich de maandag, begin juni, en wordt tactisch aanvaard, voorlopig. En dan komt de volksbeweging, de nieuwe volksbeweging, in augustus. En dan valt de volksbeweging als het ware plat, wordt verhinderd. En dan komt een tijd waarover men zeer weinig weet. Een tijd waarin Schulze, de vertegenwoordiger van de Oostlandorganisatie, een belangrijke rol moet spelen. En volgens mij ook Tedik, die het VNV aanvaardbaar gemaakt heeft. En ik heb het in een voorgaande uitzending gezegd, meen ik, het VNV is voor Reder aanvankelijk te katholiek. De Diets, niet nationaal-socialistisch genoeg, ziet de zaken niet in groot Germaans verband, zo staat het in de tijdenkeesberichten. Dus men heeft een kracht nodig. En in het fameuze verslag van 30 juli 1940 over die Vlamenvragen, wordt als enige actionsfeige, dus tot actie beveegd, ik vind het niet juist te horen, in staat tot grote politieke actie, wordt het VNV gesteld. Dus als het VNV na de wending en de prijs die het ervoor betaalde, naar buiten uit te komen met de militaire actie, die veel kwaad bloed gezet is, niet alleen bij nationalisten, maar ook bij anderen, dan is het om aanvaard te worden op het politieke toneel. En hij heeft er de prijs moeten voor betalen. En die prijs betaalt hij nu, geloof ik, in de publieke opinie nog. Professor Verbruggen, die militaire organisatie, we hebben daar een hele uitzending aan gewijd gezien. Heeft de klerk dat inderdaad sterk opgeblazen in november 40? Ja, dat is de eerste indruk die we daarvan krijgen. En ik heb die indruk ook gehad toen ik daarover gesproken heb in een van mijn werken over het gevecht te ronselen, de 24e mei en de 25e mei 40, waar één Duitse compagnie erin geslaagd was, 1000 Belgische krijgsgevangenen of 1000 Vlaamse krijgsgevangenen van de tweede linie en van de 23e linie vrij snel gevangen te nemen. Wanneer men er echt over nadenkt, dan ziet men daarna dat de 23e linie in de tijd al gemanifesteerd had voor tijdens de mobilisatie tegen verplaatsingen naar Wallonië. En we stellen hetzelfde vast in het 15e linie, dat te Meichem, de 25e mei, massaal de wapens neergelegd heeft en dan ook het overlopen of het gevangen nemen verwekt heeft van het 7e linie en van het 11e, zodat dan een ganse divisie, de 4e divisie, bijna totaal vernietigd was. En wanneer men nog verder teruggaat, ziet men in januari van 40 dat er een werkelijke opstand geweest is in het 15e linie met slagen aan officieren, onderzoekscommissie en verplaatsen van manschappen. Terwijl men eigenlijk niet ver genoeg gegaan is, men had dat regiment radicaal moeten ontbinden. Want wanneer we nu met overlevenden spreken, verleden week heb ik het nog voorgehad,
dan had die officier ernstige vermoedens dat twee van zijn collega's daar in de rug geschoten waren door soldaten die zich aan het overgeven waren en die door sommige officieren aangezet werden om verder weerstand te bieden. Zodat die zaak van de militaire organisatie eigenlijk een nieuwe studie verdient. Nu dat we, dankzij de opzoekingen van Maurice De Wilde, een paar getuigen hebben die erover gesproken hebben. De meesten spreken niet omdat het een geheime organisatie was, waarvan we al de effecten nog niet kennen. Maar een van de ernstige effecten was toch wel dat in de algemene defaitistische stemming die militaire organisatie het defaitisme nog verergerde, vergrootte en de bestaande panieken dus nog verder doorzette. Terwijl dat uitgevoerd werd door soldaten die van nature uit nationalisten waren en waarop men normaal zou moeten kunnen rekenen om goed weerstand te bieden tegen de vijand. Hier had men dus het omgekeerde. En dat in een atmosfeer, in het leger, waar het al zo lastig is om soldaten te doen vechten. En daar natuurlijk, als die organisatie dan aanspoort om niet te strijden, niet te schieten, zich massaal over te geven, weg te lopen, ja, dan, dat verergert in feite de moeilijkheden die de officieren ervaren in een oorlog. Een oorlog die voor iedereen nieuw is. De vuurdoop komt onverwacht, is verschrikkelijk en als je dan soldaten hebt die aangezet zijn om niets te doen, ja, dan staat je daar als officier, als je 50 man onder uw orders hebt, staat je machteloos. En in sommige gevallen, we kennen gevallen, er zijn er zeer bekende, is de officier eenvoudig neergeschoten door zijn mannen. Maar is dat allemaal te wijten aan de actie van de militaire organisatie, of is dat gewoon een normaal verschijnsel van defaitisme, van oorlogsmoeheid? Het MO heeft dat zeker verergerd. Dat is onbetwistbaar als je ziet welke personen erbij betrokken waren, dat die personen dan terug tevoorschijn komen. In de documenten daarna. Een van die mannen die in het 15e linie verwijderd werd, ziet men in de documenten van de klerk als aanstoker van de overgave van de tweede compagnie van een bataljon van de tweede linie te Ronselen de 24e mei. Die feiten zijn onjuist. Dat is zo niet gebeurd, maar de mannen waren daar en zij kunnen die soldaten beïnvloed hebben. Ja, maar als er geen feiten gebeurd zijn, dan is als er niks gebeurd is met de aanwezigheid van die mensen, ja, heeft men ook weer geen aanval. Is goed, er is niets gebeurd, maar in de Vlaamse eenheden, de 11e mei, 7000 man geven zich over bij de grenadiers, de carabiniers en het 18e linie. De echte verliezen van die mannen zijn 330 doden en 7000 man geven zich over. Die zijn aanvankelijk aangevallen geworden door 68 mannen uit een zweeftoestel te Ebenemaal en 95 man aan elk van de twee bruggen. Daarna versterkt door parachutisten die uit de lucht neerdaalden en die dus een doelwit vormden dat vrij gemakkelijk kon getroffen worden. 7000 man daar, 5000 man in de 14e divisie, een paar dagen later. Die divisie had 38 man verloren in het gevecht. Maar 5000 man geven zich over. In dat tweede linie, daar hadden ze nog niet gestreden. Ja, die hadden nog niet gevochten. En die waren in stelling aan het maken, die lieten zich verrassen door één enkele compagnie. In het 15e linie hadden ze een paar, ze hadden enkele mannen verloren aan het Albertkanaal, maar hadden ze nog niet echt gevochten. En dat zijn dus allemaal Vlaamse eenheden. En het is daar dat het geval zich voordoet. Of in Gent, waar men 10.000 gevangenen neemt. Uit 14 verschillende, uit 12 verschillende divisies. 10.000 gevangenen. Een deel van die mannen zat te verdoken in kazernes. Wilden niet meer vechten. Maar dan kan men de grote vraag stellen. Wie is er verantwoordelijk voor die zaken? Dan schijnt mij als zoveel manschappen zich overgeven. Waar zitten de officieren in dat zaken? Dat brengt mij tot de vraag, hoe functioneert dat Belgisch leger eigenlijk? Dat men mensen er kan toe aanzetten om het af te bollen. Ja. Dus als we zelfs de redenering aannemen dat het MO iets te zeggen heeft. Ja, maar er zijn ook leden van de MO, niet alleen soldaten en onderofficieren. Hè.
Er waren ook officieren bij de MO aangesloten. Hè? Nu, kijk, in de algemene atmosfeer maar van de veldtocht... Altijd op lagere echelons ook, hè? En die moeten dan toch gekend zijn. Ja, maar in de algemene atmosfeer van de veldtocht moest je dan ook... In ongeveer gelijke mate die afvalligheid van de Waalse eenheden gehad hebben. Hè? In ongeveer gelijke mate. Nee, een Belgisch gevoel is wel... Ja, ik geloof dat we ontzettend voorzichtig moeten zijn om uit de paniek, de demoralisatie, het slechte functioneren van de legers, en ik heb het niet alleen over België-Nederland, ik heb het ook over Frankrijk, met name over Frankrijk, te concluderen dat er verraders waren die de troepen in de rug schoten, want daar komt het toch allemaal op neer. Dat is de suggestie die gewerkt wordt. Wel nu, er is in Nederland, zoals in andere landen ook, een vijfde kolonne paniek geweest die het hele land bijna tot hysterie heeft gebracht. Er is inderdaad een heel complex van gebeurtenissen geweest in Nederland, wat mijns inziens, wat naar mijn weten geen parallel heeft in Belgische geschiedenis, waarbij een paar honderd Nederlanders in Nederlandse uniformen op de 10e mei de bruggen over de Waal en de Maas hebben bezet. Maar van de rest, van het schieten van troepen in de rug, van mensen die tot desertie aanzetten uit politieke motieven, van al deze verhalen, is er niets waar gebleken. De Jong die heeft daar een boekje over geschreven, het is een promotieonderwerp geweest, de vijfde kolonne. Het is een hysterie geweest, die nogmaals algemeen West-Europees is geweest. Ik geloof dat het bijzonder gevaarlijk is om uit het uiteenvallen van het leger te concluderen tot bewust verraad van militairen. Ja, tenzij dat er mensen bereid zijn gevonden voor een tv-interview te verklaren wat dokter Sauerman heeft verklaard en wat Leo Tollenaar heeft verklaard. Ja. Want denk nu niet dat al diegenen die deel hebben uitgemaakt van de MO, dat die bereid zijn om daarover te praten. Hè? Wel in tegendeel. Hè? Nee, maar u hebt maar dan als iemand... men getwijfeld of zou getwijfeld hebben aan de Duitser Sauerman, dan stel ik mij toch de vraag of er dan evenveel twijfel zou bestaan in verband met de figuur van Leo Tollenaar, die men toch moeilijk kan beschuldigen van oneerlijkheid of van, ik zou zeggen, van... zich bovenmate op het voorplan dringen. Ik geloof niet dat dat het genre van Leo Tollenaar is. Ik geloof dat dat een door en door eerlijke man is geweest. Meneer De Wilde, in dat verband had ik u willen een vraag stellen. Wat mij verbaast in die uitzending, zowel voor Leo Tollenaar als voor dokter Sauerman, dat is van de heer Van Dingen zegt: iedereen is akkoord om te zwijgen. Dan heb je Tollenaar die spreekt. En dan heb je Sauerman, die een man is van de abwehr, dus een man van geheime diensten. En die daar maar namen te grabbel gooit. Wat is de motivatie van die man? Waarom komt hij dat allemaal voor uw camera verklaren? Een ogenblikje, dokter De Jonge. Die is bij ons niet komen bellen, hè. Meneer, Maurice. Om te zeggen, mag ik dan niet alsjeblieft zeggen? Huh? Nee, dat is veel anders. Maurice. Wij moeten een andere. Dokter De Jonge. Meneer De Wilde, u stelt zo dikwijls vragen aan de mensen die door u geïnterviewd worden en ik zal u nu ook een paar vragen moeten stellen. Ja. Hebt u zich de vraag gesteld, wanneer u Sauerman interviewde, wat zijn politieke ontwikkeling geweest is? Hebt u nader geïnformeerd naar die man die dus bij het begin van de oorlog een vertrouwenspositie bekleedt, na de oorlog bereid is zijn vroegere vrienden en bondgenoten na te trappen, en dus namen enzovoort. Mijn vraag, eerste vraag, hebt u kunnen nagaan wat is de politieke ontwikkeling geweest van die man gedurende de oorlog? Want als u een getuige ondervraagt, veronderstel ik, dan moet u weten met wie u te doen hebt. En het is een kroongetuige in die uitzending. Ja. U hebt het woord gebruikt, dokter De Jonge, om zijn vroegere mensen uit de collaboratie na te trappen. Dat is nooit het gevoel geweest dat ik heb opgedaan bij het interviewen. Trouwens, neem ik aan, maar... We waren met z'n tweeën, hè, de Tien was er ook. We hebben niet de indruk opgedaan dat hij wilde natrappen. We hebben sterk de indruk opgedaan bij dokter Sauerman dat hij oordeelde, zoals wij trouwens ook,
dat na 40 jaar het tijd wordt om het een en ander Maar ik stel mijn vraag opnieuw, meneer De Wilde. Wat is de politieke ontwikkeling geweest van die man gedurende de oorlog? Weet u dat? Ja. Hebt u hem daarnaar gevraagd? Ja, hij is Goed, niet... wel, dan luister ik naar u. Wel, hij is niet in Vlaanderen gebleven. Nee, en weet u waarom hij uit Vlaanderen weggemoeten is? Hij is in Vlaanderen gebleven van mei tot september 40. En dan is hij overgeplaatst. Weet u waarom? Hebt u hem dat niet gevraagd? Maar ik heb vermoedens, ja. Ja, spreek ze maar uit. Ik wil u helpen. Wel, ik denk dat... dat hij een aantal contacten had gelegd in, hier in Vlaanderen. Hè? Die men oordeelde van Duitse zijde die hij niet moest voortzetten, dacht ik. Hij is, voor zover ik weet, het is een tamelijk directe bron, hij is uit Vlaanderen als het ware moeten verdwijnen onder invloed van Tidik, die in de militair verwaltung de vertegenwoordiger was van de abweer. Omdat Schuurman de Vlaamse politiek van de militair verwaltung te gematigd vond. En nu verder. Hij wordt verplaatst naar de afdeling Oriënt, zoals men dat heet. En dan komt hij in de Balkan, hij is zelfs een tijd in Turkije geweest. En komt dan terug, maakt een tijd door aan het Oostfront. De doortocht, of liever de aftocht door Frankrijk. En nu laat ik u, meneer De Wilde, tot het einde uitspreken. Kent u het einde? Het einde Want het was... is zeer belangrijk te weten waarom. Schuurman zo spreekt. En men kan dat maar weten als men nagaat. En wat is dat dan volgens u, dokter Janne? Wat is dat dan volgens u? Ja, u de verklaring. U... Nee, maar ik zou uw verklaring willen horen. Ik stel u een vraag, antwoord niet met een wedervraag. Ja. Anders direct zal ik u helpen. Maar ik wil eerst weten. Wel, die man is in maart 45 aangehouden als antinazi. En is aan de dood ontsnapt door de komst van de geallieerden. Nu stel ik mij de vraag, en u had er bij mij ook een licht op, van als ik dat vernomen heb, ik zei, die man heeft waarschijnlijk een afrekening. En daarom is hij zo gemakkelijk in het spreken. Want het is toch wonderbaar dat, is een versie, dat iemand die in de abweer gestaan heeft, komt getuigen in een land waar hij als de vijand geageerd heeft, precies alsof hij, ik zou niet denken dat hij het voor grof geld gedaan heeft. Dat wordt ook verteld, maar ik geloof het niet. En die man komt hier vertellen... Grof geld vanwege wie? Ja, ik weet het niet, men zegt dat... Toch niet van de BRT zeker, nee, ik geloof niet aan de BRT. Want dat kan niet, niet zo, nou, ja, grof geld bij de BRT, dat kan niet. Ik ben goed geplaatst om het te weten, meneer De Wilde. En u ook. Maar dus, er is een reden waarom. Een man die in de afweer gestaan heeft, en ik herhaal het woord, zijn vroegere bondgenoten en vroegere vrienden, en dat is toch... De mening, ik heb mijn oor te luisteren gelegd. Ja, trouwens, hij verdedigt zich daartoe. In zekere kringen wordt nee, dat gezegd. Hij verdedigt zich daartegenover, meneer De Wilde. En u hebt dat ook gezien in Broederband. Hè, dat hij zich daartegenover verdedigt, want er zijn mensen die het hem verweten hebben. Dus denkt u niet dat Schuurman zo spraaklustig geweest is en zo mededeelzaam, omdat hij een rekening te effenen heeft? U moet daarmee toch rekening houden. Maar, professor Welles. Ja. Mag ik toch even, want daar zijn maar u hebt wel een geheugen, u kunt daar direct op antwoorden. De heer De Wilde heeft ons gezegd dat sommige Belgische officieren leden van de militaire organisatie waren. Wat? Ja. Kent u niet de namen, maar de dienstgraden geven? Ja, iemand die bijvoorbeeld burgerlijk ingenieur is, hè, wanneer die in het leger terechtkomt, dan wordt die meestal officier. Ja, ze zijn geen beroepsofficieren. Ja, maar goed, maar... U moet het toch zo begrijpen, professor Ballas, dat een aantal mensen die men interviewt, dat die niet erop staan, dat zou geweten worden dat zij tot de MO hebben behoord. Een aantal van die leden staan erop, nietwaar, dat dat nog altijd geheim blijft. Ja. Want anders had ik van een aantal mensen het meer kunnen zeggen dat ze in de MO hadden gestaan. Hè? Maar iedereen stelt daar geen prijs op, hè? Omdat dat zou vernomen worden via de televisie. Hè? Ja, maar er zijn cijfers genoemd, hè? Het cijfer 2100 is genoemd in de uitzending. Ja, maar niet alleen door mij. Hè? Door mensen die op de hoogte zijn. Ik zal ook iets over zeggen, meneer De Wilde. En ik denk als... Nee, ik denk als bepaalde personen... die niet laten uitschijnen dat ze tot de MO behoord hebben, die getallen opgeven, dan moet ik daaruit afleiden
dat ze de situatie in de schoot van de MO zo goed kende, dat ze onvermijdelijk zelf deel hebben moeten van uitmaken. Mm-hmm. Maar dat wensen ze ook niet dat dat gezegd wordt. Maar als de militaire organisatie zo belangrijk was, waarom was het nodig de windekring te heropstellen om officieren voor de Vlaamse vak te vinden? Waarom waren deze leden als oorlogsgevangenen naar Duitsland meegenomen? Ja, omdat er bij de MO ook mensen waren die reservemilitair waren, die geen beroepsmilitairen waren. Ja, natuurlijk. Maar trouwens, kent u de echte beïnvloeding van een reserveonderluitenant in het leger? Zijn invloed op zo'n invloed mensen. Een reserveluitenant kan hebben. Maar dat hangt van het individu af, hè. Dat is overal zo, nu nog. Er zijn luitenanten en onderluitenanten die met hun mannen mee hebben. En er zijn er anderen die hun mannen niet mee hebben. Dat is altijd zo, dat is individueel. Je kunt dat niet veralgemenen. Ja. Er zijn officieren die manschappen zeer sterk bij zich staan hebben. En anderen waar een hevige afstand. Maar als ik toch mag, men wil hier de indruk verwekken dat Sauerman, ik weet wel, in Vlaams-nationale kringen die in de collaboratie hebben gestaan, is men eenstemmig om te zeggen, men is vanzelfsprekend kwaad op die Sauerman, natrappen hoor ik hier ook zeggen, maar men wil die persoon in een bepaald licht stellen. Nou, wat van belang is dat ik hem ook urenlang met hem de zaak heb voorbereid en hem urenlang ook heb ondervraagd. Ik denk dat dat ook een rol speelt. Wel nu, mocht ik het gevoel hebben dat hij dat gehaat gedaan heeft om na te trappen, of uit een zekere haat, dan denk ik dat ik dat erg zou aangevoeld hebben. Dat heb ik nooit aangevoeld. Trouwens, men is altijd bezig over Sauerman en men zwijgt te veel in mijn ogen over Leo Tollenaar. Wel, ik zou daar willen toekomen. Want Tollenaar was oud en was ziek en de Wilden had het daar natuurlijk gemakkelijk, hè. Ja, meneer De Wilde, dat is ook omdat men toch weet, en het staat vandaag in de Standaard, en het stond vroeger in de Standaard onder de naam van Ruijs, dat er mensen zijn die niet meer door u willen ondervraagd worden, omdat mogelijk ze uw methoden kennen. Maar dat is meneer mogelijk. Meneer De Wilde, ik ken ze ook, ik heb ze aan de lijve ondervonden. En u hebt van mij een bepaalde uitzending, een bepaalde sequentie uitgezonden, als ik gezegd dat meneer De Wilde die vragen passen niet, dat is 2 jaar geleden, u hebt gezegd, houd aan die man, aan uw cameraman, en toch hebt u heel die sequentie die vooraf ging aan dat hout uitgezonden. Ja, waardoor dit is een beetje moeilijk. Dit wordt hier heel moeilijk voor de kijkers, sorry. Dit snijd ik helemaal af, nietwaar? Nee, meneer De Wilde. Jawel, achteraan, meneer de voorzitter. Ik houd dit. Nee, dit aanvaard ik niet meer. Mag ik uit deze discussie, die een heel andere zaken dreigt te verzanden, de conclusie halen dat, afgescheiden van het getuigenis van Tollenaar en Sauerman, welke motieven ze ook mogen hebben, er geen harde, concrete bewijzen zijn voor militair optreden van MO-leden tegen de eigen troepen? Ja, dank u. Dat hangt ervan af hoe dat u het opneemt. Hè? U kan het standpunt aannemen van een rechter en zeggen, kijk, we aanvaarden niet zonder dat we 5 of 6 bewijzen hebben. Of 2 of 3 getuigen. Dat standpunt. U kunt ook het standpunt van een historicus aannemen, die in geval er weinig of geen bronnen zijn, met 1 getuige al genoeg heeft eigenlijk. Hè? Ja, we kunnen ook het standpunt nemen van de historicus, die zijn getuigen ziet zoals elke bron, met fantasie, verbeeldingskracht en gezond verstand en wantrouwen. Ja, maar hier, we kennen allemaal de panieken en in oorlogstijd en het vluchten van de mannen en zo. Maar in sommige gevallen was het in bepaalde eenheden zo erg dat de bevelhebber van het regiment zichzelf de vraag stelde, en we hebben de tekst van in mei, dat hij zich afvroeg of er wel geen subversie aan de gang was. Ja, ik geloof u graag, ik heb het antwoord op mijn vraag al een beetje. Ja. Maar kwam de subversie alleen van die ene MO? Natuurlijk niet, maar in elke compagnie. In elke compagnie waren er verschillende MO's. U had per bataljon
U hebt de lijst per compagnie, één per compagnie of twee vertrouwensmannen. En zo, in elk bataljon van de infanterie. En in dat geval, als zij daar met twee zijn, echte, en dan enkele sympathisanten, dan is het een ander probleem. Professor. Maar natuurlijk, ze zwijgen, het is geheim. Zolang dat zij niet spreken, kunt ge niks. Maar de getuigenis van Tollenaren, dat dan zo'n zwaar wapenfeit moet zijn voor de actie van de MO, vind ik dan toch maar een mager beestje. Hè? Ze zijn dus op de loop gegaan voor een wagen met drie Duitse soldaten in. In welke omstandigheden? Ja. Onblijkbaar, maar. En ze zijn gaan lopen. Oh. Daar spreken we niet over. Maar dat als wapen, ja, maar nee, dat als wapenfeit, want het wordt dus expliciet aangehaald om te gaan bewijzen dat de MO werkelijk aan sabotage gedaan heeft en aan activiteiten gedaan heeft. En dan krijg je dat alleen, maar dat schijnt betamelijk weinig om het gevaar van de MO te gaan illustreren. Waar het erop aankomt, dat heeft me absoluut niet overtuigd. Dat is dat in Vlaams nationale kringen uit de collaboratie wordt gesteld dat die mensen verklaringen hebben afgelegd op verzoek van de klerk die helemaal gefingeerd waren. Die niet zich in de werkelijkheid of hebben overdreven. Nou, wat belangrijk is in dat getuigenis van Leo Tollenaar, dat is volgens mij dat hij zegt, ik heb dat niet alleen neergeschreven, maar ik heb dat ook gedaan. En Matthijs heeft dat ook gedaan. Hij zegt daar, dat Matthijs dat gedaan is de essentie. De Wilde, dat is niet hetzelfde. Maar wat een wapen. Maar ik weet dat dat in bepaalde kringen veel ongenoegen heeft veroorzaakt. Kom je met zo'n resultaat af? Ik vind dat wist vooraf als we de MO veel te maakten, weinig. Dat dat in een aantal kringen zeer veel ongenoegen zou verwerken. Dat is ook een belangrijk feit. We vooraf. De Wilde heeft toch toe dat het enige is dat in een leger door een groep mensen die staatsburgers zijn van België bereid gevonden worden te plegen wat men noemt hoogverraad. Belgische staatsburgers, ja, excuseer me dokter De Jonge, zo erg staatsburger voelden zich niet. En ze waren soldaten. Dat is het juist voelden wat ik zeg, niet, dat zijn de staatsburgers die bereid zijn. En u zegt 2100 op geloof van mijn getuigenis van Wat Hermans onder meer. Het is toch een belangrijk feit dat het de moeite waard is, en professor Verbruij zei het daar juist zelf, op grond maakt voort hoor. Op grond van uw getuigenissen, heeft de professor Verbruij gezegd, tot nu toe ken ik als getuigenissen het getuigenis van Scheuermann, waarvan ik afvraag wat de bedoeling is, en ik weet het nog niet, en het getuigenis van Leo Tollenaren. Maar nu, meneer De Wilde, Leo Tollenaren is opgekomen in een van uw uitzendingen 2 of 3 jaar geleden, helemaal in het begin. Herinnert u zich nog wel? Dus nu zal ik u helpen. Nou ja, maar ik weet dat wel. En dan heeft hij gezegd, één zin, hè. Ja. Ik zie hem nog zitten. Ja. Ze hebben ons in de steek gelaten. Mijn vraag is, wat hebt u verstaan door ze hebben ons in de steek gelaten? Ik zal u dan een tweede vraag stellen. Ze hebben ons in de steek gelaten. Die ene zin krijgen wij daar waarschijnlijk van een minutenlange ondervraging door u. Ja, maar sorry, hier komen we weer op de vormgeving van de uitzendingen. We zijn aan onze 52e minuut. Belangrijk is dat in november 1940 de klerk uitpakt met deze militaire organisatie. En dat meneer De Wilde zegt dat het geweest getuigenis zijn, of van Leo Tollenaren beslissen. Ik wil daartoe komen. Ja, maar nee, we hebben ook het getuigenis van de geiter. Ja. Mag ik daar ook iets zijn? We hebben ook dat van die tracte, dat is onweerlegbaar. Dat kunt je wegsmijgen, maar dat van die tracte, dat is dingen. Meneer de voorzitter. Dit gaat over getuigenissen die afgelegd zijn voor de camera. Er zijn veel meer dan 2 getuigenissen beschikbaar. Ze bevinden zich trouwens in het centrum waar Wim Meijers werkt. Er zijn, als ik goed schat, 30 à 40 zeker verklaringen teruggevonden van MO-leden. Die zijn afgelegd in tempore suspecto weliswaar, in de zomer van 40, toen de klerk misschien gebruik wilde maken van een aantal opgeblazen verklaringen, of mogelijk opgeblazen. Maar ik herinner mij zeer goed dat onder die 40 verklaringen tenminste 1 getuigenis voorkomt van een intellectueel, die feiten, die tenminste dit vermeldt, dat hij met zijn vertrouwensmensen van de MO in zijn compagnie, vermoed ik, een aantal zaken van plan was en dat hij die wegens het verloop van de oorlogsomstandigheden niet heeft kunnen uitvoeren. Lijkt mij dat dit een waarschijnlijk eerlijke weergave is van wat die man heeft kunnen en niet kunnen doen en dat als hij de zaken had willen of moeten opblazen vanwege de klerk, dat hij het zou gedaan hebben. Maar ik herinner mij geen andere dan die getuigenis, in elk geval die bestaat.
En er zijn dus veel meer dan 2 getuigenissen beschikbaar. Alleen vindt men inderdaad niet meer dan 2 mensen die het in het publiek willen verklaren. En de front is van 14 in de uitzending, is zo gesproken dus het veel aangehaald argument dat er dus geen veroordelingen geweest zijn betreffende MO-activiteiten tijdens de repressieperiode. En tijdens de uitzending heb je dan 2 gevallen voor kunnen brengen. Wat is een definitieve veroordeling geweest nu? Ah, niet alleen daarvoor natuurlijk, die mensen hebben ook in de collaboratie gestaan na mij 40. We hebben ook gezegd, dat is een... we hebben ook gezegd, want, op zichzelf is, maar als, men stelt, als dat werkelijk, nooit iemand als dat werkelijk zo daad is, dan is dat oogverraad en onmiddellijk de kogel. Dan is de rechtspraak heel eenvoudig. Dat is duidelijk oogverraad. Als de zaken werkelijk zo ernstig zijn, dan moeten die gefuseerd worden. Meneer De Wilde, daar bestaat geen twijfel over. Standrechtelijk. Eventueel standrechtelijk. Ja. Het feit, de getuigenis van professor De Geijter bijvoorbeeld. Als een man betrapt wordt op een dergelijke activiteit, meen ik dat de officier die, die de leiding heeft, het recht heeft om die direct te liquideren. Maar daarom doet men dat niet, hè? Daarom deed men dat nog niet in het leger, hè? Men voegt oorlog, hè? Schijnt het toch? Meneer Meijers, u schijnt te vergeten dat er in december van 1940 een soldaat in het 29e linie zijn compagniecommandant gedood heeft. En die is voor het gerecht gebracht, die is veroordeeld, maar die is niet terechtgesteld. Ja, je had misschien verzocht. Die is nu standaard. Het is 39. Meneer Meijers, dat is ook al verzachtend omstandigheden. De midden van de 18-daagse veldtocht. Slechte commandant. Toen men bijna in een tang zat, hè. Ja, in die 18-daagse veldtocht doen we hier niet opnieuw. Nee. Ik ben in november 1940. Ja, mag ik over november 40 dit zeggen? Ik denk dat er 3 verschillende discussiepunten zijn. Er is ten eerste het bestaan en de reële omvang van de MO. Dat is een studie op zichzelf en die is tot nog toe niet gemaakt en ze kan, denk ik, nooit gemaakt worden. Er is ten tweede de mogelijke gevolgen van het optreden van de MO op het verloop van de veldtocht. Daar lijkt me nog iets anders. En er is ten derde, en dat is wat ons hier bezighoudt, denk ik, de politieke betekenis van het feit dat de klerk in november 40 daarmee uitpakt. En ik heb daarbij 2 vragen. De eerste is geen vraag, is een vaststelling. Hij doet de uitspraak over de actie van de MO in een duidelijk politieke toespraak, wat een soort politiek programma is van het VNV, wat hij publiek verwoordt. En ik denk dus dat men daar geredelijk mag uit afleiden dat die passage over de MO bedoeld is om zijn politieke oogmerken die hij verwoordt kracht bij te zetten. De vraag die ik mij stel is, waarom vindt de klerk het nodig om precies op het optreden van de MO een toespeling te maken in een toespraak die gericht is tot VNV-leden zelf. Ik zou aannemen, en hij heeft dat zeer vroeg gedaan, van in juni 40, dat hij het optreden tussen aanhalingstekens van de MO uitspeelt tegenover de militair verwaltung, maar dat hij het nodig vindt om tegenover zijn eigen publiek dat optreden in het daglicht te stellen, lijkt mij iets onbegrijpelijk. Dat is een eerste uiting, de eerste belangrijke uiting van zijn opbodpolitiek ten opzichte van wat meneer De Wilde genoemd heeft, de kaper op de kust. Ja, en hier zullen zijn, kijk, dat hebben wij gedaan. En ik ben het met u volledig eens, meneer Vroeien. De oproep, of de reden van de klerk, is een werkelijkheid. En achter die werkelijkheid zit er een andere werkelijkheid. Dus aan het bestaan van de militaire organisatie twijfel ik niet. Ook niet aan wat het zou geworden zijn, moest de operaties zich niet zo snel verlopen zijn. Maar om te antwoorden op uw vraag nog eens. Het is een politieke zet geweest van de klerk, de 10e november, om in de garage te komen van de bezetter dus meer politieke macht. Maar dan begrijp ik nog niet dat hij dat tegenover zijn eigen leden moet onderstrepen. Ja, wie kwam er anders naar vergaderingen gedurende de bezetting dan? Maar de bedoeling van de klerk kan toch niet, denk ik, geweest zijn, als het die toespraak kadert in de opbodpolitiek, de bedoeling kan niet geweest zijn om aan zijn leden duidelijk te maken dat hij een opbod deed. Het kan wel zijn hoor, want ik denk dat de klerk en elk lid van de leiding van het VNV zeer goed wist dat alles wat zij bespraken regelrecht naar de verschillende diensten ging. Ja. We hebben een goede collectie van de SD-berichten, daar staan zeer veel redenvoeringen, helemaal ontleed in, met de politieke gevolgtrekkingen die de SD eruit haalt, omdat dat woord gebruikt wordt in plaats van dat woord. En die zaken worden heel goed gevolgd. Dus de beste manier om eigenlijk te zorgen dat er ergens een alarmbelletje gaat rinkelen in Duitse instanties, is zoiets te gaan vertellen met veel tamtam op een eigen vergadering. Het wordt direct doorgegeven. Ja. Dat soort. Ik denk dat mee moet spelen. Er is een antwoord, meneer Verhooyen, op uw vraag. Maar het kan niet bewezen worden.
Volgens mij heeft de klerk dat gedaan op aanstoken van de reder. Want hij wilde het VNV vooruit helpen. Mm-hmm. Het bewijs is daar. Wanneer het nog niet politiek nodig is, naar buiten toe, ja, in het grote verslag van de 30ste juli of 31 juli, 40 Vlamingen vragen, daar staat het, hè? Ja. Dat hij dienst hebt. Dus, ik kan me voorstellen, reder staat er met iemand in zijn rug, of met een kaper op de kust. En hij moet met iemand voor de dag komen, een organisatie voor de dag komen, die bewijzen geleverd heeft. Zou het niet zijn dat reder aangestookt heeft, en meer nog, ogenblikje, meer nog, in zijn tijdelijkheidsbericht van 2 maanden later komt hij daarop terug en hij zegt, het heeft een slechte indruk gemaakt op de publieke opinie, ja, en de klerk mag het niet meer doen, maar hij doet het, ja, toch. En mij, hij doet het toch. Mij valt dat wel iets op dat onmiddellijk daarna, begin december, hij de klerk zeer optimistisch naar Mussert schrijft. Ja. En hem zegt, ja, dat hij hem spoedig hoopt te ontmoeten om allerlei besprekingen te hebben. Toch niet over de groot Nederlandse staatsidee, want dat mocht dus niet van reden. Hè? Het idee blijft rondleven. Hè? Het idee blijft bestaan, zelfs tot, als ik het goed voor heb, in april. In april 1941 wordt er door de SD een bericht weergegeven waarin staat dat Daals nog altijd rondloopt met het idee dat er een groot Nederlandse staat zal komen en met Leopold III zelfs als staatshoofd. En dat waren de plannetjes die ook in de zomer van 40 rond verteld werden. Konden ook in het idee, hoofd van... En dat idee bleef nog altijd als... In het hoofd van Degrelle spoken. Degrelle. Het valt mij toch op dat zowel in Nederland als in Vlaanderen men over Duitsland spreekt, groot Nederlandse staatsidee, dat mag niet van de Duitsers, maar wat stelde men zich daarmee voor? Want tenslotte mochten ze praktisch geen contact met elkaar hebben. Ze mochten elkaar niet ontmoeten in de praktijk, want de grens was gesloten. Mussert stelde zich voor dat de Führer hem zou roepen om Duitsland te verwezenlijken. En Himmler heeft aan Mussert gezegd in juli 1943, Duitsland, zegt hij, en je zit met 2 bazen. Wat doet je ermee? Ja, dat verbod om over de Duitse gedachten te spreken, dat is formeel afgekondigd, eigenlijk vrij laat, in de lente van 1942. Maar het is voor Mussert al veel eerder duidelijk geweest dat Duitsland van de baan was. En dat er zo min mogelijk over gesproken moest worden. Maar de voorhoede, de ideologische voorhoede, bij het omschakelen van de Nederlands Nationaal Socialisten van Duitsland naar een groter Germaans geheel, is natuurlijk weer die SS. Die voor de oorlog, dat is merkwaardiger, juist in de NSB, toen heette zij nog geen SS, was een volkse groep, die in de NSB de protagonist was van de Duitse gedachte. Dat is een merkwaardige dialectiek. Er is toch al een formeel verbod aan Mussert niet over Duitsland te spreken in de zomer van 40. Ja, niet formeel. Men mag niet zeggen formeel. Om Duitsland te maken moeten we met z'n tweeën zijn. Ja, dat was niet aanvaardbaar. Nou, in Vlaanderen is daar geen twijfel over, hè, dat er hier een heleboel Duitsers geweest zijn en wellicht nog zijn. Ja. Maar ik dacht dat in Nederland niet zo vanzelfsprekend was, hè, dat men daar zoveel Duitsers op straat had lopen. Hè. Dat er vooral dat verlangen van Vlaanderen is uitgegaan. Maar je moet met z'n tweeën zijn, maar Nederland is nooit gekomen op dat stuk. Hè. Nee, stellig, daar heb je volkomen gelijk in. De Duitse gedachte heeft in het algemeen zeer weinig bij het Nederlandse publiek aangeslagen. Het Ferdinazo Nederland is beduidend kleiner dan het Ferdinazo Vlaanderen. En de Duitse gedachte vindt men voor de oorlog, nou zeg maar voor 90% eigenlijk in antidemocratisch gezinde rechtse groeperingen. Dat mag je wel zeggen. Maar u moet u niet voorstellen dat de NSB voor de oorlog daarmee een soort VNV is. Dat is beslist niet waar. De NSB is opvallend lauw over de Duitse gedachte. In 1933 zeggen ze er bijna niets over. In latere jaren wordt er iets meer aandacht aan Duitsland besteed. En dan is het juist de, laat ik maar zeggen, racistische groep in de NSB, een culturele groep die dus later zich in de Nederlandse SS zal manifesteren, die het over Duitsland heeft. En die als het ware de Duitse gedachte meer in de NSB inplant. Nu het merkwaardige, de Duitsers vallen binnen. Wat gebeurt er? De hele NSB komt in een Duitse euforie te leven. Iedereen praat over Duitsland, het hele hoofdkwartier van de NSB praat over Duitsland. Maar juist deze volksen, deze proto-SS'ers, houden ineens hun mond. Omdat ze wel voelen uit welke hoek de wind waait.
En in september 40, dan zegt een van deze protagonisten van de SS, die zegt aan Veldmeijer, die dan voorman van de Nederlandse SS wordt, Duitsland is achterhaald. Dat is het wachtwoord voor onze groep. Zo is het ongeveer gegaan. We hebben nog zowat 5 minuten. Het is misschien kort om nog een thema aan te snijden, maar ik zou het toch graag doen. Gezien in deze uitzendingen toch Léon Degrelle niet zo'n onaardige rol gespeeld heeft. We zitten hier met een gezelschap historici. De waarde van dergelijke mondelinge getuigenissen. Als ik met professor Balas mag beginnen. Ja. Ik ken niet het antwoord. Ja, in alle de acties van de collaborateurs waren eigen motieven achter de schermen. En ik geloof dat het VNV de grootste hoogdrager in Belgische geschiedenis was. 5 dagen na de huwelijk van het VNV met de Grel, op de 15e mei, 41. Het was in een groep voor een vergadering der strijdformatieën van rechts in Brussel. En ik geef u een vertaling van de tekst. 5 dagen na het akkoord tussen rechts en het VNV. We moeten onze kracht in Brussel showen. Brussel, onze hoofdstad. En we moeten onze hoofdstad energistisch verdedigen. Op hetzelfde dag, het nieuw Vlaamse eenheidpartij houdt in Gent zijn eerste vergadering. We moeten ook een proef van onze leven en onze kracht geven. En ik geloof dat de echte bedoeling der Waalse collaboratie was steun onder de voeten van de Vlaamse collaborateurs te stellen. En u bedoelt het getuigenis van de Grel van vandaag? Ja. Geeft helemaal niet weer wat hij toen eigenlijk als motief had. Hij had geen respect voor het Vlaamse volk. Er was geen Vlaams gezin. Over de Grel, ik heb veel van mijn tijd de laatste jaren moeten prijsgeven om de getuigenissen van de Grel te studeren. Het valt nu eenmaal binnen het kader van de collaboratie. En ik zou veel liever interessante boeken gelezen hebben. Maar mijn besluit. Een man die na de oorlog spreekt over zijn politiek verleden, verdedigt zich, of liever liegt, of zegt de waarheid niet, om zich te verdedigen. Bij de Grel is het anders. De Grel zegt de waarheid niet uit grootheidswaanzin. Dokter Rindveld, u hebt met veel genoegen telkens naar de Grel gekeken. Ja, ik vind het een fascinerende man. Ik kan me voorstellen dat hij voor de oorlog dat hij een menigte tot razernij kan brengen. Hij heeft iets wat Mussolini heeft, hij heeft iets wat Hitler heeft, hij heeft iets daarbij toen nog jong en aantrekkelijk. Dat is een beetje kwijtgeraakt. Ik ben het met meneer de Jonge eens. Ik vind het het lijkt mij, voor zover ik mij op het vakgebied van de psychologie mag begeven, een typische hystericus. Die man gelooft elk moment wat hij zelf zegt. Kan zichzelf dat wijsmaken. Dat is voor een politicus natuurlijk een bijzonder prettige eigenschap. En zo zijn ego aan de massa opdrongen. Ja, inderdaad. Ja, absoluut, ja. Politicien, uiteindelijk seducteur, dat zei de Grel in de uitzending van vanavond. Bedankt voor het kijken, zo laat op de avond. Over 3 weken ziet u opnieuw een debat en dat natuurlijk na 3 uitzendingen, 3 nieuwe uitzendingen in de reeks De Politieke Collaboratie. Goedenavond.